Welkom, we hebben een hele bijzondere Noorderwien Live met heel veel alternatieve bands waar ik absoluut heel veel van hou, met heel veel bijzonder lood. Maar eerst even heel veel kijkplezier en heel bijzondere Noorderwien Live! Het is weer vreemde maar het weekend van de door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar lood die radio en zet maar vlot van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien Live, Noorderwien Live, Noorderwien Live, bij Willem de Vries. Het is gedaan. Het is weer klaar. Het is weer klaar. Maar het ging heel snel. Vond je niet? Ja, Het vloepte zo voorbij. het tempo staat erin, ja. Het tempo zat erin. En ik vind het juist ook zo leuk. Hè. Dat is het mooie van dit programma. En die verschillende soorten muziek allemaal. Hè. Het is gewoon van hardrock tot, ja, hoe moet ik deze muziek omschrijven? Ja. Psychedelic. Psychedelic core. Ja. Nou, zoiets. En dan alles daartussenin. Dus hartstikke leuk. Ja. Ja. Jezus nou, wat zie ik daar? Hij is nog steeds zo dreig. Dames en heren, daar gaat hij dan. Pak even je mobiele lampje aan en dan gaat hij dan. Handen hoog en zwaai met je mobiel. Zwaai met je mobiel. Zwaai met je mobiel. Handen hoog en zwaai met je mobiel. Zwaai met je mobiel. Nou. Ik neem mijn telefoon op, even game, waar is daar en ook. Show wat lien op in mijn steen van dat is cool, daar word ik echt wel bij steen. Je wist wel met z'n allen op een lien gaan in 1 of meerdere kleuren. De hele stad erop van om mijn hoek bij het boert, maar de plak bij de stopploch. En de elektriciteitskisten hadden namen van u. En denk dat we vanzelf een keer nee, we hadden hier wat voor oren. Ja, je lieke lang. Dan is 6 keer op rechte Vries. Moeten brengen in het cheese. Dan is 6 keer op rechte Vries. En zwaai met je mobiel. En zwaai met je mobiel. Handen hoog en zwaai met je mobiel. Zwaai met je. Maar ja, maar Dirk, we gaan jij doen de telefoon. Nog eens even gewoon. Yeah! Oké, over 1 minuut moet je weer op. Ja. Als we net op 3. Even een slokje water. Even een slokje water. Zij zijn nu iets aan het spelen, dan moet ik op. Ja, goed. Prima. En wat daar drinken zie je zo? Ja, goed. Is het het les om elke keer een naaie naam, een naaie band en een naaie mediakanaal op te bouwen? Ja, dat is inderdaad wel een ding, ja. Ik ben natuurlijk fulltime nog aan het werk. Dan is die hele promotie en alle tot en bellen eromheen, hè, om zo'n band heen. Dat is inderdaad wel een ding, ja. Ja. Ik heb natuurlijk voor mijn vorige project, Mindracer project, ik wil natuurlijk nog wel wat contacten via Facebook en zo. Dus nou ja, die probeer dan wat aan te boren. Maar ja, het is even stil West zelf, tussen tien. Ja, we moesten wel naar een nummer schreeuwen. Ja, ik ging nog een soort teksten lezen van Mindracer, die ben daar net door de commissie kwam, zeg maar steeds. Ja. Dus die ik een brotte in het management bij die groep. En wat backing vocals en zo nog een nummerke. Dus dat hiek net echt een 100% rol. En dat wie op zich prima, hè. Maar goed, dat stierf een vroegtijdige dood. Mijn vorige band viel uit elkaar. Ik had toen een hele rits demo's gemaakt. En daar was ik wel tevreden mee, dus daar wilde ik wat mee doen. En toen heb ik een band bij elkaar gezocht eigenlijk. Zijn we die nummers gaan spelen. Marijn sowieso als eerste. En sindsdien zijn er nog wat bezettingswisselingen geweest. En dit is eigenlijk al in 2018 eigenlijk. Ja. En 19 hoor, en 20. Electric Boogaloo. Ja. Dat is eigenlijk heel kort hoor natuurlijk, maar dat is eigenlijk wat een beetje grijs. Ja. En dus hoe soms als het Electric Boogaloo? Nee, dat is zo'n ding, hè, van de tweede deal of tweede deal, Electric Boogaloo, zo van de zoveelste incarnatie. Maar het is al heel lang wel gaande en ja, we hebben heel veel mensen wel wat aan erbij. En nou ja, die gaan dan eigenlijk wel het ding doen. Het is een heel leuk project om wat in om te prutsen. Maar nu is het eigenlijk wel vrij serieus. Hè? Absoluut. Ja, kom maar op. Ja. Heeft u met ook een mooie dobber gezien? Hey. Dobber? Hey. Hey. Hey Dirk. Hey Dirk. Hey man. Hey Dirk. Hey Dirk. Normaal dobber? Ja, zo'n rode dobber drinkfles. Oh, dobber. Ja.
ook nog dat is mijn dobbertje. En dapper. Nee, daar had hij wel bij. Ik zie nog even... Ik heb hem hier neerzetten. Maar dat is iets anders. Nee, dat had een erger nodig dan ik, denk ik. Hoi, welkom weer bij een hele bijzondere editie van Northern Live met heel volle alternatieve bands waar ik absoluut heel volle fan van had. Absoluut van die gloeden, vind ik hartstikke mooi. Maar verder wil ik wel even zeggen dat het hartstikke... wil ik wel even om mij dan.